Goedemiddag DCVA-collega's. Vanuit de Hightech Campus in Eindhoven presenteren we onze casus die wij voor het DCVA Leiderschapsprogramma hebben gedaan. Lucas Dekker is hier ook aanwezig, cardioloog in het Catharina Ziekenhuis in Eindhoven en tevens ook ambassadeur van de DCVA. Jij hebt ons gevraagd om te kijken naar de hindernissen die het bemoeilijken om simpele technologische innovaties in de zorg te implementeren. Ja, voor de uitdagingen in de zorg van de toekomst is remote monitoring een belangrijke oplossing. Je ziet dat er heel veel studies worden gedaan, heel veel devices worden ontwikkeld. Maar wat je niet ziet is dat dat zich doorontwikkelt tot een breed gedragen toevoeging aan onze zorg. En mijn vraag aan jullie was om dat in kaart te brengen. Omdat alleen als die oplossingen, die hindernissen, zeg maar, georchestreerd worden opgelost, is wat mij betreft de stap naar het volgende niveau mogelijk. Ik ben heel benieuwd wat jullie gaan opleveren straks. Dankjewel. Wij zijn de afgelopen maanden daarmee aan de slag gegaan. Omdat de casus best wel omvangrijk is, hebben we toegepast op een digitale weegschaal. Een hele simpele technologische innovatie. We hebben veel literatuur gezocht, maar vooral veel mensen uit het veld hierover gesproken. En op elke stap hebben we eigenlijk, elk onderdeel van dat traject hebben we hindernissen geïdentificeerd. En daar zullen mijn collega's Barend en Matthijs, en we hebben nog wat gasten uitgenodigd, die zullen daar iets over vertellen. Barend, welkom. Ik wil jou graag als eerste het woord geven om iets te vertellen over de kosteneffectiviteit, effectiviteit en ook nog vergoeding. For wide adoption of clinical innovations, crossing the so-called chasm is one of the hardest challenges. An important reason for that is that the so-called mature market basically does not embrace clinical proof of the innovators and the early adopters. Wat deze quote van Jan de Jong van Beek en Donk die eigenlijk illustreert is dat mensen pas geneigd zijn om evidence te geloven als dat real-world evidence is. Dan is bij een systematische analyse wel de suggestie dat het een positief effect heeft op heropnames, een positief effect op sterfte. Dus dat is er wel, maar wij willen allemaal real-world data. En dat is zeker een van de eerste hindernissen. E-health gaat pas dan vliegen als de toegevoegde waarde in de dagelijkse praktijk duidelijk is. En hiervoor is het nodig dat e-health integraal onderdeel wordt van het hele zorgproces. Wat de quote van Hans-Peter Brunner-LaRocca eigenlijk illustreert, is dat die hele telemonitoringzorg nog steeds on top of de reguliere zorg is. En zolang dat ook zo blijft, is er weinig over kosteneffectiviteit te zeggen. Het idee is wel dat het kosteneffectief kan zijn, zolang je het maar wel niet on top of, maar inbedt in de reguliere zorg. Veel van dit soort goed bedoelde projecten loopt, nadat er veel tijd in is gestoken door specialisten, helaas toch vast op de financiën. Ja, dit was Zweder van der Pol, cardioloog in het Sint-Franciscus Gasthuis in Rotterdam. Dit illustreert voor mij meteen dat eigenlijk alle interviews die wij hadden over bekostiging, daar merkten wij dat de verschillende partijen eigenlijk alleen maar de bal naar elkaar toespeelden. Dus ziekenhuizen zijn niet geneigd om duurdere innovatie te implementeren als een behandeling daardoor efficiënter wordt. Maar dat automatisch betekent dat het zorgproduct goedkoper wordt. Dus die moeten meer betalen voor iets wat wel belangrijk is en innoverend, maar krijgen minder vergoeding. Niet uit te leggen. Dankjewel Barend voor deze toelichting. Dan wil ik graag Matthijs uitnodigen. Dankjewel Mira. Ja, Barend heeft al heel belangrijke hindernissen geïdentificeerd. Hè? Bekostiging, bewijs. Maar er zijn meer uitdagingen. En de eerste daarvan is bijvoorbeeld de datastroom inderdaad. Dus hoe vloeit de data van de gebruiker, de patiënt, naar de eindgebruiker, zoals een cardioloog of een hartvalverpleegkundige of een huisarts. Daar hebben we Roderick Dreskus over ondervraagd. Is cardioloog in opleiding en heeft onderzoek gedaan naar dit soort technologie. En hij zei het volgende. E-health is een mooi principe, maar er komen heel veel data op ons af. Nu worden die data allemaal handmatig nagekeken
door artsen en verpleegkundigen. Er is een noodzaak om deze data automatisch te laten nakijken door een algoritme, omdat de toepassingen anders moeilijk schaalbaar zijn. Ja, dus wat Roderick hier zegt is dat het heel belangrijk is om ervoor te zorgen dat die data goed kan stromen, maar vooral ook dat die goed verwerkt wordt. Dus dat die grote hoeveelheden data die deze techniek genereert, ook echt succesvol geïmplementeerd worden in bijvoorbeeld het elektronisch patiëntendossier. En dat het niet extra werk is, maar dat het inderdaad, zoals we net ook al hoorden, in plaats van ander werk komt. En dat betekent bijvoorbeeld ook dat de waarschuwingen die zo'n systeem genereert betrouwbaar moeten zijn. Nou, dat is nu te vaak nog niet het geval. Dus nu is het toch te vaak extra werk met veel te veel foutpositieve waarschuwingen, waardoor zo'n systeem gewoon niet aantrekkelijk is om te gaan gebruiken. Nou, naast die dataverwerking is het ook heel belangrijk dat dit soort technologie ook echt onderdeel wordt van je zorgpad. Zoals de meeste innovaties in de zorg is ook e-health projectmatig gestart. Het is nu noodzaak dat we e-health in de zorg echt implementeren, dat het er een onderdeel van wordt en dat het niet meer on top of de geregulierde zorg geleverd wordt. Ja, dus wat Roderick hier zegt, is dat we echt uit die onderzoekssetting moeten stappen en dat we moeten gaan kijken opnieuw naar die real-world data, waar we net ook al wat over hoorden. Maar dat we dus ook echt integreren in het zorgpad. En dat betekent onder andere dat we de samenwerking tussen de verschillende ketenpartners echt moeten optimaliseren. En dat geldt zowel binnen het ziekenhuis, dus de cardioloog, de hartfaalverpleegkundige, maar ook de inkoop en de organisatie van zorg moeten daarop toegespitst zijn. Maar ook buiten het ziekenhuis. De hartfaalzorg is natuurlijk ook echt een transmurale zorg. Er zijn genoeg uitdagingen. Maar tegelijkertijd hebben we denk ik nu met de pandemie ook gezien dat er versneld heel veel telezorg mogelijk bleek te zijn. Dus we weten dat we dit kunnen. We weten dat de instituten dit kunnen. Dus laten we het ook doen. Maar laten we er ook voor zorgen dat er iemand is die dat kan duwen en kan structureren. En dat is misschien wel een rol die voor de DCVA is weggelegd. Nou, Lucas, dit was in vogelvlucht eigenlijk wat wij hebben onderzocht de afgelopen maanden. Voor de kijkers thuis, we hebben deze analyse gemaakt. Nou ja, en onze belangrijkste adviezen aan de DCVA zijn als eerst om meer en betere bewijslast te genereren, om daarin te investeren in onderzoek daarnaar. Het tweede advies wat we aan de DCVA willen geven is om betere financieringsmodellen of betere financiering te organiseren. Structurele en toereikende financiering. Waarbij ook de verschillende ketenpartners die daarin vergoeding moeten krijgen goed worden meegenomen. En bevorderen van gezonde financiële prikkels. Voorwaarde voor dit alles is wel dat er een goede samenwerking is tussen alle partners die betrokken zijn bij telemonitoring voor hartfalenpatiënten. Dat daar goede afstemming is tussen deze partijen. Nou, dit was eigenlijk wat we aan jou wilden vertellen. Maar we zijn wel heel erg benieuwd naar een korte reactie van jou hierop. Zeer waarderen is jullie integrale en zeer praktische aanpak. Dat hebben we wat mij betreft echt nodig. Ik vind het zo mooi gedaan dat sterker nog dat ik graag jullie toestemming wil vragen om jullie documenten al op korte termijn in te zetten. Ik heb binnenkort een gesprek met onze raad van bestuur over dit onderwerp. Dat lijkt me heel toegankelijk voor hen en ook voor alle managers in het ziekenhuis, omdat jullie zo'n bron aan informatie leveren, zodat het ook wat koudwatervrees kan wegnemen. Nogmaals, ik ben zeer gelukkig met jullie zeer praktische handvatten om deze belangrijke oplossing, die nu nog in de kinderschoenen staat, naar het volgende niveau te brengen. Dank jullie wel. Nou, dat is heel mooi om te horen dat je het meteen concreet kan toepassen. Daar doen we het uiteindelijk ook voor. Nou, Lucas, heel erg bedankt voor je komst. Aan de kijkers thuis, dank voor het luisteren. En we willen jullie graag de gelegenheid geven om nog wat vragen te stellen.